Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. De Curaçaose regering heeft gisteravond bekendgemaakt dat er 4 nieuwe coronabesmettingen zijn geregistreerd op ons eiland. Alle besmettingen zijn gelinkt aan een al bestaand cluster van 1 familie. In totaal zijn er op Curaçao nu 18 nieuwe gevallen. Ook Curaçao heeft nu een drive-thru waar mensen zich kunnen laten testen op corona. De eerste personen zijn al getest. Tot nu toe is het alleen toegankelijk voor mensen die een afspraak hebben via hun huisarts of de epidemiologische dienst. Zonder afspraak wordt er geen test gedaan. Bonaire en Aruba hadden al lange drive-thru testen voor corona. Curaçao hield lange tijd aan het beleid vast dat mensen die moesten worden getest niet de straat op moeten gaan. Door de toename van het aantal lokale besmettingen moet er echter veel meer worden getest en daarmee is een drive-thru noodzakelijk geworden. De Extra meldt vandaag dat steeds meer mensen die gebruik maken van het openbaar vervoer een mondkapje dragen. Epidemioloog Izzy Gesterbloed heeft al meerdere keren aangegeven dat als je in een kleine ruimte zit en je geen sociale afstand kunt houden, het niet onverstandig is om daadwerkelijk een mondkapje te dragen. Volgens Giovanni de Caster van vakbond STO tegenover de Extra zit nu ongeveer 50% van de mensen in een kleine bus met een mondkapje op. Wat hem betreft zou het 100% mogen worden. De Curaçaose politie waarschuwt de bevolking om geen illegale feesten te organiseren. Woordvoerder Imro Zwerver heeft aangegeven dat de politie ervan op de hoogte is dat verschillende organisatoren van feesten van plan zijn om illegaal feesten te organiseren in de gesloten clubs van Curaçao. Hij waarschuwde hen daar niet mee verder te gaan. Stop ermee, we hebben jullie in de gaten en zullen optreden waar nodig, aldus Zwerver. Staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties brengt volgende week een werkbezoek aan Curaçao en Bonaire. De staatssecretaris wordt op Curaçao ontvangen door de vertegenwoordiger van Nederland, Erwin Arkenbout. Knops zal tijdens zijn bezoek aan Curaçao onder meer een bezoek brengen aan het Rode Kruis en de Voedselbank. Ook wordt een bezoek gebracht aan verschillende wijken op het eiland. Het werkbezoek begint op maandag 31 augustus. Donderdag 3 september vliegt Knops weer terug naar Nederland. Een speler van voetbalclub CVV Willemstad is besmet geraakt met het coronavirus. Dat heeft het bestuur bevestigd. Als gevolg daarvan is het clubhuis van de voetbalclub gesloten. De training van gisteren is gecanceld. Er wordt nu overlegd met de autoriteiten of er meer maatregelen moeten worden genomen. Op Aruba wordt opnieuw een avondklok ingesteld. Dat is een gevolg van het stijgende aantal coronaregistraties. Met de invoering van de toque de queda wil men verdere verspreiding voorkomen. Op Aruba zijn inmiddels 1760 gevallen geregistreerd. Ruim 1100 mensen zijn actief besmet op dit moment. De avondklok gaat vanavond in en geldt voorlopig van middernacht tot 5 uur 's ochtends. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.